Welcome. This is de eerste week van maart. Met de energie van de eerste week of maart, maart 2 tot en met maart 8, heb je de lucht energy. Oké, het wordt een snel week voor jullie. Nou, de center van deze week, het heeft mee te maken met sommige van jullie hebben je rug gedraaid en je staat stevig in je schoenen. Je krijgt hulp om een conflict op te lossen. Oké? Dus met alles rond jou, je draait je rug daar naartoe. Oké? En je staat stevig in je schoenen en je krijgt echt helpen om deze issue en situatie, een resolutie met deze issue en situatie op te lossen. Oké? Want er is heel veel conflicts, er is heel veel competitie rond jou. En het is zo, het says, ik heb wat ik wil gehaald voor mezelf. Dus ja, jullie kunnen blijven even competitie rond mij, maar hier heb ik geen zin in. Dus kan gebeuren op de workfloor of via vrienden en kennis en familie. Dus staan stevig in je schoenen. Dat is de beste dingen om te doen. Is staan stevig in je schoenen. Oké? Dus als we gaan even bekijken, waar gaan we even bekijken? In de stability en foundation van de week heb je mee te maken met deceptiveness, oké? Dus jullie hebben gezien en jullie willen balance brengen naar deceptiveness, oké? Dus, whatever the issue en de situatie is, jullie willen balance brengen met de situatie, met een financial situatie. However dat komt op voor jullie, is sommige van jullie gaan onderzoeken een financial situatie. Dus misschien je komt tegen en je zag dat there was some deceptiveness in an account, in een accounting, in een bedrijf. However dat is gespeeld. You come after that there is some spelling, a creative bookkeeping in een bedrijf of however dat is gespeeld. Maar je wil balance naar deze situatie brengen. Now, wat je doet is dat je begint de onderzoek plaats te nemen. En toen kom je waar mensen wil niet open up en mensen wil je niet laten zien of wil je niet geven de informatie dat je bent opgezocht. Nou, onverwacht, opeens iets is gebeurd en een geheim is uitgevallen. Je komt achter een grote geheim, een grote deceptiveness, omdat there was some spelling in a corporation institute. En zo het says, je probeert de situatie op te lossen en de mensen creëren karma, creëren een cloud over jou. Dat je ziet niet, maar je komt achter de geheim dat ze houdt. En je was succesvol daarachter gekomen, een geheim dat ze had gehouden over some geld. En dat is best wel waar, want it's so it says je probeert in een financial institutie, omdat iets klopt niet. Er was heel veel klagen. Je probeert daarachter te komen en ze zetten cloud over jou dat je kan niet zien wat precies is gespeeld. En uiteindelijk, en gewoon uit het niks iets is gebeurd en toen de geheim plut uitvallen en iedereen weet precies wat is gespeeld. Oké. Als we bekijken, dus hier is een situatie waar er is een issue met een kind. Voor sommige van jullie er is een issue met een nieuwe liefde. Sommige van jullie hebben een issue met een kind en ik zie je draaien rug aan deze persoon. Omdat ik zie dat je vindt dat deze persoon, je hebt alles aan deze kind gegeven. Je komt in de moeilijkheid te staan door deze kind. Maar is zoiets als een kind, de kind is zoiets als een kind is ondankbaar. De kind is echt ondankbaar. En wat gebeurt hier is dat je gaat even realiseren. Ik laat deze kind. Laat ze op zijn bek vallen en dan weet ze hoe het is. En ik zie dat je draait je rug om aan deze kind.
Oké, je laat de kind ja, ik kan alles aan wat aan jou geven, maar nooit totdat je realiseert wat speelt hier en wat gebeurt, dan ja, ik kan je niet helpen. En ik zie je draaien rug naar de kind en je gaat even verder uit. Sommigen van jullie hebben een issue met deze dame. Deze dame is een ramelier of een boodschatter. Dit kan iemand dat je gaat gescheiden van. Omdat ik zie dat sommige van jullie hebben verdriet. Dit kan een zakelijke partner. Dit kan iemand die probeert je aan de hout te halen. However de issue en de situatie is. Deze persoon en deze vrouw. Whatever dat is gespeeld tussen u en een ramelier en een boodschapperpersoon. De leugens over deze persoon gaat best wel boven water komen. Deze persoon kan komen op als je was iets aan het uitzoeken. Deze persoon probeer je te blokkeren. En dan opeens iets is gebeurd. En dan je realiseert waarom deze persoon zat je te blokkeren. Is dat je zal iets uitvinden wat deze persoon geheim hebben gehouden. En dat geeft je een nieuwe start van wekens doordat je komt achter. Je krijgt informatie over deze persoon. Je wordt gelukkig uitgekomen over een deceptive situatie dat was gespeeld. So it is connected for some of you. Sommige van jullie is twee verschillende dingen. Maar voor sommige van jullie it is connected. Maar opeens krijgen jullie gewoon goede berichten over ramelier of boodschapperpersoon. Dat deze persoon had iets deceptive gedaan. En nou kom je de waarheid daarachter. Oké, nou kom je de waarheid daarachter. Some deceptive play that was gedaan bij deze vrouw. En je draai je rug naar deze vrouw. Deze vrouw is een ramelier of een boodschapperpersoon. Dus wees voorzichtig met deze persoon. Ik ken een vrouw, een ex-vrouw. Ik ken de kind van de moeder van je kind. However, dat is gespeeld. Voor jullie mannen, 50 jaar en ouder, je had geholpen voor some help, om hulp te krijgen. Maar het is in de omgekeerd. Misschien moet jij de hulp kunnen geven. Maar ik zie je hebben, so it says, verdriet over een issue en een situatie. Sommige van jullie mannen wil best wel je kind helpen, maar het is so it says, de waarheid. De kind spreekt niet de waarheid. Nou snap je precies wat is gebeurd. De leugens en deceptiveness. Dus is zoiets als jullie mannen wil best wel. Ik ken dat jullie mannen zijn degene, maar en door de deceptiveness dat je hebt gespeeld, je krijgt niet wat je wil krijgen. Dus het hangt vanaf hoe het speelt in je leven. Oké? Omdat het zoiets als mensen zien door de deceptiveness. En die besloten jou niet te helpen. Oké, dat soort van ding speelt hier ook. Oké, dus wees voorzichtig hoe dit komt op voor jullie. Dan hebben wij mensen die hebben een legal issue. En legal issue met een auto. Ik zie dat je komt daar best wel uit. Ik zie een situatie waar er is een legal issue. Recht onttrekt dingen dat is bij jou gebeurd of bij tussen u en vrienden. Ik zie dat je overkomt deze situatie, je wint deze situatie en je gaat vooruit in je leven. Je laat deze situatie achter jou, omdat je overkomt de situatie. Je laat de situatie achter jou en je gaat vooruit in je leven. Er is een groot win voor een situatie dat heeft mee te maken met een auto. However, this deceptiveness is gespeeld en is in je leven opgekomen. Ik zie een overwinning. Voor sommige van jullie, ik zie dat de bedrijven gaat even en het bedrijf heeft ook te komen een deceptive speel dat is gebeurd. En ik zie dat een apology komt van jullie en je familie van het bedrijf van de deceptiveness
dat is gebeurd in een bedrijf. However, dus opkomen voor jullie. There was some deceptiveness that have mee te maken met u en je family. En ik zie dat de mensen zie de deceptiveness dat is gespeeld. Ik zie een offer van een situatie, offer van een oplossing. Ik zie de overheid gaat of bedrijven. There was an issue dat heeft mee te maken met je kind of je family. Ik zie die gaat offer an apology, oké? Die gaat een apology aan jou offeren. Die gaat een apology aan je offeren. Vanwege die komt achter wat precies is gebeurd met u en je family. Nou, de invert tower. Dit is de tower in het omgekeer. Dit is een situatie dat is gebeurd eerder. En nu kom je achter wat is precies gespeeld. Nou, this invert tower, dat betekent dat de situatie kunnen jaren gebeurt. En nu kom je echt achter hoe een deceptive situatie is gespeeld. Het heeft mee te maken met geld. Het heeft mee te maken met erfenis. Het heeft mee te maken met een jonge persoon, een visgrave of scorpionnetje. Ik zie beoordeling komen omdat deze persoon, however this is gespeeld, deze persoon heb gezien some deceptiveness of gedragen, some deceptiveness. Misschien kom je uit of elkaar en de mensen hebben geld van je rekening genomen. Of de mensen hebben jou uitgespeeld om some financial, some bezetting om te krijgen. Maar dit is in het verleden en nu komt het boven water wat deze persoon heeft gedaan. Oké, het gebeurt in het verleden en nu komt het boven water wat deze persoon heeft gedaan. Het is een deceptive spel. Je kunt dat een situatie waar je ouders of je moeder hebben geld of een huis of zo verlaten. En de mensen hebben het voor zichzelf. Oké. Sommige van jullie is op wacht naar nieuws over work. Of nieuws over work. En ik zie dat je krijgt het niet in deze week, maar je krijgt het in de volgende week, oké? Sommige van jullie is op zoek naar een nieuwe baan en dat ga je best wel krijgen. Je bent op zoek naar een nieuwe project of iets nieuws. Veel beter. Ik zie een nieuwe house ook en je gaat het best wel lukken. So it says jullie besluiten, ja, ik heb hier een heel lange tijd gewoond. Ik laat dit en ik ga het even iets anders zoeken. Ja, het gaat lukken. Sommige van jullie had gehoopt om veel cliënten te krijgen. Dat gaat niet gebeuren in deze week, maar ik zie dat een situatie wordt opgelost. Je gaat veel meer krijgen. Dus als je bent een huis aan het bouwen en je verwacht om te horen, dat is een issue of je wil een huis repareren of iets in je huis repareren. En je hebt niks gehoord van de mensen, je hebt aanbetalen, niks gehoord. Je gaat best wel wat horen. Gewoon, geef het gewoon tijd. Het is niet in deze week, maar misschien de week daarop. Kaart 1 en kaart 2. Kies één van deze kaart. Als je kaart 1 kiest, het is de Eagle Koning. En het is bekijk de grote plaatje. Oké? Bekijk de grote plaatje. Heel veel keer zit je in een situatie en je kijkt gewoon de kleine deel van de situatie, krijg de grote plaatje, oké? En kaart 2 is neem gewoon gerust in deze week. Step achter, laat alles gaan en neem gewoon gerust. Gerust. Je hebt rust nodig, oké? Dus laat alles gaan. Je hebt rust nodig. Je gaat naar je werk. Je komt naar huis direct. Even je hoofd even leegmaken. Film kijken. Leegmaken. Oké? Namaste.